Wat een enerverende week was het weer afgelopen week. Donderdag, ik weet niet of je het nog herinnert, waarschijnlijk wel. Zo'n gap naar beneden. 2,6% stond de S&P 500 op een gegeven moment in de min. En wat denk je, diezelfde dag sloot diezelfde S&P 500 met een winst van 1,5%. Een valse uitbraak naar beneden weer. Hi, mijn naam is Peter Meijburg van slimmermetopties.nl. Ja, dat was wel een weekje zeg. Afgelopen donderdag knalde de S&P 500 naar beneden. En iedereen hield zijn hart vast. Hè. Zou dit dan een grote crash gaan worden? En ja, als een donderslag bij heldere hemel ging die koers weer omhoog en eindigde 1,5% in de plus. Dus ja, typisch weer een geval van een valse uitbraak. En dat zagen we ook in de andere indexen en bij veel aandelen. 26 december, ik heb het even nagekeken, op dit YouTube-kanaal waarschuwde ik al voor die valse uitbraken. Ook naar boven en ook naar beneden dus. Iets wat je heel vaak ziet. Ja, het is nu eenmaal zo, als kleine retailbeleggers en traders worden wij continu op het verkeerde been gezet. Natuurlijk door de grote marketmakers en institutionele partijen. Die profiteren van onze stoplosses en dat soort dingen die we hebben liggen in de markt. Maar goed, laten we eens eventjes gaan kijken naar de beurzen, hoe dat eruit zag. Oh, nou ben ik zelf eventjes uit beeld. Ik denk dat ik beter dit kan doen. Nou, we hebben hier zoals altijd weer de S&P 500 op het scherm staan. Ja, en je zag hier dat effect. Ik had hier al een hele tijd zo'n steunniveau getekend op die S&P. En donderdag ging die koers echt heel hard naar beneden. En wat ik al zei, als een, met toverslag schoot hij weer omhoog. En sterker nog, vrijdag gapte die koers ook nog weer eens omhoog. Dus dit was echt wel een heel bullish signaal. Nou, ditzelfde effect zagen we ook op de andere indexen. Ik zal eventjes weer de Q's erbij pakken. Hè. Dit is dus de ETF van de Nasdaq. Daar stapten nog wel weer wat verkopers in vrijdag einde dag. Maar goed, toch ook wel weer een indrukwekkend herstel. ETF van de Dow Jones. Ook hier heb ik al een hele tijd zo'n steunniveau getekend. Nou, dat zag er eerst heel bearish uit. En ook hier weer een omkeer. En datzelfde effect zagen we ook bij de IWM, de ETF van de Russell. Twee lijntjes hier. Dat is weer mijn Iron Condor die ik heb lopen. Nou, dat zag er eventjes niet zo goed uit. Maar ja, ik had die onderkant, die poets al een keertje naar maart gerold. En ik dacht, ik ga niet al te snel nu weer actie ondernemen. Want ik heb dit al zo vaak gezien, die valse uitbraken, dat ik dacht, ik wacht even, kijk even wat er gebeurt. Maar goed, dat het zo snel weer omhoog zou gaan, dat had ik natuurlijk ook niet kunnen denken. Maar ja, een heel bullish omkeerpatroon. Zilver, nou, zilver ging die donderdag eerst hard omhoog, maar is toch ook weer hard omlaag gegaan. Het lijkt erop dat dat duidelijk wel weer manipulatie was door de grote banken. Je zag wel hier aan de bovenkant zo'n weerstandniveautje. Dus ja, die koers was natuurlijk al een aantal dagen flink gestegen. Dus het op zich was niet zo heel verbazingwekkend dat de koers wat terug zou vallen. In aanloop hier naartoe heb ik op mijn fysieke goudrekening wat goud en zilver verkocht. Want ik dacht, nou, de kans is wel groot dat het nu wat gaat teruglopen. En datzelfde zag je volgens mij ook bij GLD, bij goud. Zie je, dit is nog dat trendkanaal, het dalend trendkanaal. Als ik hem eventjes op de weekgrafiek zet. Maar goed, de week daarvoor, vorige week toch, uitgebroken. 3 weken geleden eigenlijk al. Er wordt nu wat winst genomen, maar goed, die edelmetalen en grondstoffen zien er nog steeds bullish uit. Dus wat dat betreft lijkt me dit eerder een mooi instapmoment.
dan dat ik nu alles zou gaan verkopen. Wat had ik verder nog? Ja, wat mij ook opviel was uranium. Nou, uranium heeft toch al een hele tijd niks gedaan. Je zit in een dalende trend. Maar donderdag en vrijdag toch twee mooie bullish dagen. Donderdag boven het MA20 dat nu gaat stijgen. MA20 zit nog wel onder het MA50. Maar goed, de koers zit inmiddels ook boven het MA50. Dus dit is ook wel iets om in de gaten te houden als je hierin geïnteresseerd bent. Je ziet ook hier, ik moet hem eigenlijk ietsje lager zetten, naar boven dit niveau ongeveer. Dat die koers nou net is uitgebroken. Dus daar zit nog wel wat potentie in voor de, ja, voor de komende weken, maanden, denk ik. Misschien wel jaren, wie zal het zeggen. Maar goed, als zo'n koers zo hard naar beneden gaat, dan vind ik het altijd wel leuk om naar bepaalde patronen bepaalde prijsacties, prijsverschijnselen te kijken. En één daarvan, misschien ken je hem, misschien heb je er nog nooit van gehoord, maar dat is de kangaroo tail, de staart van de kangaroo. En wat is dat eigenlijk? Dat is eigenlijk zo'n bullish pinbar. Ik zal straks wat voorbeelden laten zien. Waarbij dan, als je naar links kijkt, er een behoorlijk gat zit. Dus die koers is daar al een tijd niet geweest. En dan, dan dreigt hij als het ware door zo'n steunniveau te zakken. Maar ja, dan stappen op dat moment de bulls in en duwen die koers omhoog. Dus ik heb hier voor deze video even een korte shortlist gemaakt. Er zijn er op dit moment veel meer die je ziet. Maar ik zal ze eventjes één voor één doorlopen. En dan kunnen we even kijken hoe dat eruit ziet. Nou, ten eerste M&T Bank Corp. Nou, je ziet die koers die was gestegen, een beetje geconsolideerd. En ineens zie je dan dat zo'n pinbar zich vormt. Waarbij er links, nou hier valt het nog mee, maar een aantal weken zie je dus hier niks. Dus die koers die sketst hier af op dat stijgend MA50. En die wordt dan gevolgd vrijdag door een hele bullish dag. Dus dit is iets wat er naar mijn mening heel erg bullish uitziet. Dan hebben we ook nog Cummins, ook een bekende. Nou, je ziet, even kijken, als ik hier, je ziet hier eigenlijk op dit niveau, als ik hier een lijntje trek, aan de linkerkant, een hele tijd niks. Eigenlijk was, je zou kunnen zeggen, dit hier, bij deze pinbar, dat was eigenlijk de vorige steunniveau. Nou, daar is die doorheen gegaan, maar je zag meteen al dat die bulls instapten. En vrijdag ook wel weer een bullish dag, hoewel niet heel overtuigend, maar toch, dit is wel op zich een heel bullish signaal. Travelers Companies, ook hier weer, je ziet echt zo'n staart weer aan die candle, hè, zo'n kangaroo staart. Onder het stijgend MA50 terechtgekomen. Maar goed, je ziet hier MA20 zit boven het MA50. Allebei stijgend. De koers zit nu boven het MA50. Vrijdag ook een hele bullish dag. Dus dit is wel een hele mooie bullish grafiek. Nou, Casey, ook weer hier. Je ziet die koers, dit was ongeveer zo hier dat steunniveau. En die kangaroo staart, die kangaroo tail, die wordt hier gevormd. Precies op dat niveau. Vrijdag ook een hele bullish dag. Oké, die koers zit dan nog wel onder dat dalend MA50. Maar ik zal zo nog eventjes naar de weekgrafiek kijken. Want in dit soort gevallen, mocht je hierin willen stappen, moet je natuurlijk wel altijd even naar de grotere trend kijken. Pepsi Cola. Ook hier weer. Ongeveer zo. Hier op dit niveau. Hier. Er werd nogal wat gekocht en verkocht. En ongeveer, het is natuurlijk nooit een strak lijntje. Zo'n steunniveau is meer een zone. Maar goed, je snapt het idee. Die koers die dreigde eerst hard onderuit te gaan, maar werd dan in de loop van de dag omhoog geduwd. Vrijdag, een hele bullish dag. Je ziet ook aan de bovenkant van die dag, vrijdag, geen staartje. Dus er waren helemaal geen
geen bears, geen beren die die koers nog een tikje naar beneden duwden. Dus het was de hele dag door kopen, Pepsi-Cola. Kijken welke ik nog verder had. Ja, dit is natuurlijk ook een hele bekende. Vind ik zelf altijd wel een leuke. Ik heb hier altijd de nodige flesjes WD-40 in huis en in de garage. Basic Materials en Specialty Chemicals. Daar maakt dat bedrijf onderdeel van uit. Of deel van uit. En je ziet ook hier weer zo'n, ja, zo'n kangaroo tail, zie je. En nou, het vorige steunniveau lag ongeveer hier. Hier links. Dus ja, ook hier weer de bulls die stapten in. Nou, je ziet, die koers werd helemaal tot bovenin. Eigenlijk op een gegeven moment werd er alleen maar gekocht. En vrijdag kregen we daar nog een herhaling van te zien. Nou, dan nog Amgen. Ook hier weer hetzelfde verhaal. Vrijdag is die koers omhoog gegapt. Is nu boven het MA50, het MA20 gesloten. Dus, nou, eens nog even kijken. Hetzelfde rijtje naar de weekgrafiek. Want dan zou wat mij betreft niet elk aandeel wat ik hier laat zien in aanmerking komen voor een bullish trade. Maar als je kijkt naar MTB, je ziet dat, dat dit er toch ook wel heel bullish uitziet. Dit niveau hier, wat eerst nog weerstand was, dat is inmiddels gebroken. En ja, nu als je op de lange termijn zou willen handelen, zou je misschien even kunnen wachten tot die koers hier uitbreekt. Maar op de daggrafiek, hier ziet dat er toch ook wel bullish uit. Nou, de volgende, Cummins, die vind ik er persoonlijk minder uitzien. Zo zie je op de daggrafiek kun je zeggen, nou, dit is op zich een bullish omkeerpatroon. Nou, dat is ook zo. Alleen als je dan kijkt op de weekgrafiek, dan zou ik denken, ik wacht nog eventjes voordat ik hier iets mee zou doen. Travelers Companies, nou, die ziet er wel heel erg bullish uit. Blijkbaar had ik hier in het verleden nogal een weerstandniveautje getekend. Of had ik dat nu net gedaan? Ik weet het niet eens meer. Maar in ieder geval, ja, je ziet, dit was weerstand. Die koers die komt daarboven en die bar die hier gevormd wordt, ja, die is op een gegeven moment tot op dat weerstandniveau gekomen. En daarvan afgeketst. Hè. Dus weerstand wordt nu blijkbaar steun. Iets wat je heel vaak ziet. Nou, Casey hebben we naar gekeken. Als we hier kijken op de weekgrafiek. Ja, ziet er op de weekgrafiek ook weer zo'n mooie bullish candle. Dat is op zich wel een leuk signaal. Zeker als het op zo'n steunniveau gebeurt. Maar goed, hier nog eventjes afwachten of er voldoende kracht is om verder te stijgen. Nou, Pepsi-Cola, even kijken op de weekgrafiek. Ja, dat ziet er ook wel heel mooi uit. Zie je, die koers is nu een aantal weken al aan het corrigeren. Gelukkig maar, het ziet er eigenlijk best bullish uit. Want ja, een koers kan niet blijven stijgen. Maar ja, Pepsi-Cola is al een hele tijd aan het stijgen. Elk candletje is hier een week. En nu 1, 2, 3, 4, nou een week of zeg maar 4, 5 is die koers nu gecorrigeerd. Pinbar, koers boven het MA20, boven het MA50, gewoon een hele mooie grafiek. Even kijken wat we verder nog hadden. Oh ja, WDFC. Nou, als ik die op de week grafiek zet. Ja, kijk, je zou hier voor een korte trade iets kunnen doen. Sterker nog, als je opties handelt, dan zou wellicht een bull put spread hieronder de moeite waard zijn. Ik zou niet meteen vol met aandelen hier instappen. Want ja, op de weekgrafiek is de trend nou eenmaal nog neergaand. Hè? Bearish. Het MA20 zit onder het MA50. Ze zijn allebei dalend. Dus ja, ik zou hier wel voorzichtig mee willen doen. Maar op zich is dit wel een heel bullish patroon. Nou, Amgen hebben we ook naar gekeken op de weekgrafiek. Ja, ziet er ook best goed uit. Is gestegen al een tijdje, nu wat gecorrigeerd. Nou, misschien nog even wachten als je niet te veel risico wil nemen. Of de koers hier boven dit niveau zich kan handhaven maandag. Maar dan is dit toch ook wel de moeite waard, denk ik. Dus
even kijken. Dit was eigenlijk wat ik wilde laten zien voor deze week. Dus ja, je zag een hoop valse uitbraken, wat ik al zei, in de indexen, maar ook bij aandelen. En het is altijd goed om dan op te letten wat er aan de hand is. En om niet voluit dan poets te gaan kopen als je denkt dat die koers door een steunniveau gaat. Want nou, wat ik al zei, heel vaak val je dan in een beren- of een stierenval, hè, aan de bovenkant. Want dat zie je natuurlijk ook vaak. Dus maar goed, voor de korte termijn ziet het er wel bullish uit. Ik blijf wel een beetje oppassen als je naar de grotere trend kijkt. Er is natuurlijk toch een heleboel onzekerheid nog steeds in de markt. Hè, dat nou, corona, dat hebben we denk ik nu wel een beetje gehad. Er zijn mensen nu worden daar wel een beetje moe van. Maar goed, je hebt natuurlijk nog altijd weer inflatie. Dat kan ook elk moment kan daar weer nieuws over naar buiten komen. En dan hebben we natuurlijk de Oekraïne nog. En zo is er altijd wat. Dus voorzichtig aan. Ik zou stoploss goed in de gaten houden. Niet te veel posities tegelijk open hebben staan. En dan gaan we gewoon kijken wat het volgende week weer gaat worden. Dus ik hoop dat je hier weer iets aan hebt gehad. En als je een duimpje omhoog zou willen geven, heel graag. Daar ben ik heel blij mee. Je kan je ook abonneren, dat weet je inmiddels. Even op de knop hieronder klikken. En dan krijg je automatisch een alert als ik weer een video upload. Voor de rest, heel hartelijk dank voor je aandacht. En ik hoop je volgende week weer terug te zien. Tot dan!